En we beginnen met het bericht dat de gebouwen van het oude Seos ziekenhuis zijn verkocht. Daar werd al lang over gesproken, maar de Extra weet te melden dat gisteren daadwerkelijk de koopakte bij de notaris is ondertekend. Het gebouw en de terreinen van het Seos zijn verkocht aan Otrabanda Village BV en dat is onderdeel van 2B Holidays. En Extra heeft gesproken met de curator van Seos en die heeft aangegeven dat deze aankoopaanbieding niet alleen financieel de beste is, maar ook dat de nieuwe koper zich heeft verbonden aan het beschermen van het culturele erfgoed van het gebouw. Daarmee wordt bepaald dat het niet heel lang nog leeg mag staan. Er moet rekening worden gehouden met de culturele erfgoedwaarde van het gebouw en dan kan niet zomaar alles afgebroken worden. Een afspraak is ook dat de kapel van het ziekenhuis behouden blijft. Maar de koper mag natuurlijk zelf bepalen hoe deze precies zal worden gebruikt. Maar hij mag niet afgebroken worden. En voor de rest wordt er de komende tijd gewerkt aan een invulling van een nieuwe